Ja, de echte Friese hinders. Frisian horses. Ja, zo dacht ik dat. Het is nou veel met je. Nee. Hallo. Nou, ik denk dat nou op 420.000 zit, vast. Jongens, dan zit mijn vriend voor de tv en ik zit achter de computer. Dus dan probeer ik video's te editen. Ik zeg het echt als een real life soap voor de hinders. Probeer ik gewoon zien te laten hoe het is. En dat is wat de mensen graag zien willen. Hey Sally. Het is verdeeld door de hele wereld. Het is 4% Nederland en 40% Amerika en de rest verdeeld door de hele wereld. Van het Zimmer weer een man die wie ernstig ziek en zijn laatste wens weer om hier nog een keer langs te komen. Dus dat het idee en nou, dat vind ik echt heel mooi dat ik dat bereiken kan. Ja, maar Jen, hoe leeft ze binnen? Het karakter is gewoon hartstikke mooi. Ze binnen hartstikke mooi. Ja, ze ben gewoon echt gezellig. Gezellig iets. Ja, en hoe vind ik gezellig? Ja, een gezellige boel hier, maar de beesten. Ja, ik vind het verzwaring van de hinders dat allerleukst. Maar mijn lichaam die ligt er net altijd daar om fysiek altijd werk te doen. En zo heb ik dus een periode waarom. Heb ik ervoor gekozen om fysiek wat minder werk te doen, omdat ik toen reuma kreeg. En toen ging ik wat meer achter computerwerkje. Nou ja, zo is dat uitgegroeid. Ja. Moest ik nog wat vertellen?